En dan is het klinkende kleren jest, net alleen nog als je zorgt naar de buien, die echte jestbuien, maar kon ze op tongen, hagel en mist zitten. Maar ik als je zorgt naar de temperaturen, maar die binnen aardig onder uitgang. En die lege temperaturen blijven voorlopig ik. En het regenwetter valt ik nog regelmatig. Ja, en dan kun je prachtige plaatsjes maken, maar het blijft natuurlijk wel jest. Wel, joen en vannacht. Nog altijd een aantal buien. In het kustenwaardgebied, maar kon ze op tongen, hagel en mist zitten, hield ik voor om die maar in. Maar hoe verderop we de provincie komen, hoe minder actief de buien. Een paar opklarings, temperaturen zijn 4 tot 8 graden en de wind eerst nog krachtig in het waardgebied. In de nacht valt hij even voort en later vannacht alweer krachtig in het waardgebied uit het eerste naar het eerste mei. Dan terug naar Monodai. Een dag met een beroende loft. Misschien in een petite maand nog een paar opklarings. En dan rein en lichte rein. Het meeste regenwetter, flink wat regenwetter verwacht ik in het zuidelijke pad van de provincie. En de temperaturen zijn 12 en 14 graden. En de wind, ja, die zal verschillend zijn. Krachtig onthut in het waardgebied uit het eerste naar het eerste mei. Maar in het zuidelijke pad van de provincie zwak of matig krijgt 2 en 3. Grote verschillen. In de joentijd in de nacht nog altijd rein of een paar buien. En dan terug naar het fruitsjoch. Sneeuw, betiden rein. Maar later in het tweede pad van de middag oergang naar droog waar. 12, 13 graden en een harde wind. Sneeuw een buiken, we kennen erop uit, de zinnen erbij, 12 of 13 graden vrij rustig waar. Manje betiden rein en 12 of 13 graden en rustig waar. Nou ja, dat is jest en dan blijft het jest en we moeten morgen maar weer even in het waarsje.